Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Papa gaat hardlopen. Ja. Eva is thuis. Want die had corona. Ja. Nu niet meer, maar ja, ze wou niet mee met hardlopen. Ja. En we gaan in het bos lopen. Ja. We. Ik. Met? Ik denk dat ik Mercy thuis laat. Dan is hij bij jou. Dat is handiger. Oh. Ja, dat neem ik op vanmiddag mee. Oké. Met wandelen. Ja. En je weet waar ik ben, hè? Ja. In het bos. Ja. Bij het hekje. Ja. Iets bij het hekje, linksaf. Nee, daar. Ja, daar. Op het einde van de camping. Ja, op het einde van de camping. En Eva heeft telefoon. Ja. Dus ze kan mij altijd bellen. Ja. Hebben we nog meer te vertellen? Nee, denk ik niet. Nee, denk ik ook niet. Nee, papa gaat straks een filmpje maken als hij aan het hardlopen is. Nou, doei doei. Doei. Going and where we are. Tell me why flower will you break my heart. Did we stop growing cause it got too hard. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Nou, zo, ik ben in het bos. Het is hier zoals altijd heel erg rustig. En ik ga er even een uurtje op uit. Ik ga even rondjes lopen. Het rondje wat ik nu doe, zo'n beetje 700 meter. Ben ik in ieder geval dicht bij de camping. Die ligt daar. En Eva weet hoe ze hier moet komen. Dus het is voor ons bekend terrein. Dus heerlijk. Het is lastig momenteel. Want ja, Eva heeft corona. En dan zit je 5 dagen opgesloten in je woning. Tenminste, je mag nergens heen. En ik ben zelf wel gevaccineerd en booster en dat soort shit. Maar dan nog, als je een kind alleen thuis hebt zitten, dan kun je alsnog niet zo heel veel. Nou ja, en Eva die heeft momenteel, nou ja, laten we zeggen een heel licht griepje. Dat en daarvoor gaat alles in je leven voor een paar dagen op slot. Dus ja, de vraag of het goed is, weet ik niet. Maar we doen het allemaal maar voor een grote doel, zal ik maar zeggen. En wat het doel precies is, ja, dat mag ieder voor zichzelf beslissen. Ik zal even een rondje van de zaak doen. Zien jullie mijn route? Die loopt daar. Nou, en ik ga nog even een stukje. Ik neem jullie straks wel even een rondje mee op de route. Het is erg drassig. Er ligt veel plassen, maar er liggen hier altijd plassen. Ik weet niet hoe het komt, maar er zitten wel slootjes aan beide kanten. Maar op een of andere manier blijft het parcours altijd nat. Dus, wie weet, tot zo. Ik zal even een filmpje maken nog. Zullen we straks Eva nog even bellen ondertussen. Dat doe ik ook altijd een keer of 4, 5, als ik een uurtje onderweg ben. En het is gewoon gezellig. We vinden het leuk. Zet de telefoon bij de hand. Hey meisje! Ben je lekker aan het hardlopen? Ja, ik ben weer een rondje aan het doen. En wat ben jij aan het doen? Film kijken. Oh, nog steeds? Ja. Oké. Okay. Nou ja, en ik rondjes rennen. Oké. Okay. Ben ik weer. En nog 10 keer of zo. Nou, de wasmachine is klaar met wassen.
Oké, dus konijn moet eruit. Ja! Ja, dat dacht ik al. Nou, doe maar open. Loop er maar heen. Maar waar moet ik hem dan in doen? Op de zijkant. Oh, konijn bedoel je? Ja! Ja, maar ik moet dan even warm worden. Maar hij is al warm. Oh, heb je hem er al uitgehaald? Nee. Oh. Want hij is nat. Ja. Moet ik hem straks even voor de kachel leggen? Ja. Oké, nou ik ben nog een rondje aan het lopen. Oké, hoe zou ik dat doen? Voor de kachel leggen? Ja. Maar dan mag hij wel op de leuning van de bank liggen, waar je sokken leggen. Hij mag niet op de kachel of tegen de kachel aan. Waarom? Anders wordt hij te warm. Geeft niet. Oké, doei! Doei, tot zo! Tot zo! Nou, zoals jullie net gezien hebben, ben ik voor de derde keer ongeveer mensen gepasseerd. Die wandelen hier vaker met een hond. Echt niet vertrouwd. Gelukkig was die man er nu bij, maar normaal als die vrouw alleen is, kan ik wel de andere kant op lopen, want dan kun je echt niet meer passeren. Dat is ook de reden dat ik de hond nu niet mee heb. Dus voor de mensen die zich afvragen, waarom ga je niet met de hond in het bos hardlopen? Als ik Eva thuis heb zitten, vermijd ik elke kans op risico's. Dus ook dit. En dat kan echt niet. Want als ik passeer met de hond, dan is het gelijk vechten. Dus helaas. Alle risico's een beetje vermijden. Ik loop verder lekker. Voel me ontspannen. Ik heb Eva net voor de tweede keer gebeld. Die vermaakt zich nog wel. Bellen zo nog een keer. En dan ben ik bijna weer klaar met mijn training. Ik ga een uurtje trainen. Ik ben nu op 45 minuten. Dus nog 5 minuten en dan bel ik weer. En dan beginnen we aan de laatste rondjes. Mooi hoor. Trainingen weer bijna opzetten. Dus nu richting huis. Afgesproken een uurtje te trainen. Nou, en als het uurtje erop zit, dan ga ik weer naar huis.